Malaki, ada sakit daka di Bukman. Okay, may pa. Padahal pa sakit daka di Buk. Susun. Where's the pang select in? Ja. En dan zijn pa wat is laatst volgetrokken die? Ja. Wat maakt met kan zo lang, jong? Ik zit zo. Als recht, dus met kan zit zo, ga kijk waar ze. Wat die gaan aan ik lees, dat zo is de probleem. Ja, nu die ook weer. Ik denk die film aan mij kan toch ook kijk waar ze. Wacht, ik ga kijken waar ik kan dus. Hallo? Lama Johnny? Bos, daar ik zoek mijn lijken man. Daar ik zoek mijn lijken man. Nee, man was nog nooit in de bos. Nee, waar zijn jullie? Nee, was alle wit bij bos, maar heel die joh. Oh. Was toch? Ik heb mijn lijken in te sturen met zakje daar op je boek te vat man. Nee, maar was nog nooit in maar daar gaat voor de boek maar niet. Bos, waar nu? Ja, is daar de boek. Ja. Wacht om. Waarom ik er zin aan draad toe in mannen ook na achter toen naar die buiten me om. Oké. Oh, dan may lijken waar die. Oh, wie die motor die sedalan. Bos. Gaan. Yo, biar ada yang masuk dasar banget dari sedalan. Awai. Dan kita jalan dari sedalan melatih buat kamu aku, bos. Wala, ang luwan ng sandala. Assalamualaikum, bos. Ay, Bos,